Weinig mensen zijn er zich van bewust, maar heel wat projecten in onze provincie zijn gerealiseerd met de steun van Europa. Onze regio kan daardoor meer tijd en middelen spenderen aan domeinen als wetenschappelijk onderzoek, economische innovatie, milieu en toerisme. In Eindhoven wordt het oud papier in de binnenstad opgehaald met deze speciale truck. Hij rijdt op waterstof. Het bedrijf E-Drugs in Lommel bouwde deze vuilniswagen die water omzet in elektriciteit en zo een hele dag milieuvriendelijk rondrijdt zonder opladen. De waterstoftruck is één van de resultaten van het Europese project Waterstofregio. Dat wil van Vlaanderen en Zuid-Nederland pioniers maken in het gebruik van voertuigen op waterstof. Ook in Diepenbeek werken ze gedreven aan de technologieën van de toekomst. Zo is er het project Solarflare, dat zonne-energie efficiënter en tegen een lagere kostprijs wil produceren. Het onderzoek gaat vooral binnen Solarflare over transparante, geleidende lagen. Dat zijn eigenlijk de lagen die je op de zonnecellen nodig hebt om de elektronica door te laten gebeuren, zal ik maar zeggen. Maar die moeten natuurlijk het zonlicht kunnen doorlaten, want onder die laag zit pas het actieve deel van de zonnecel. We hebben daar eigenlijk op twee vernieuwende aspecten gewerkt. Enerzijds hebben we het materiaal dat tot nu toe gebruikt wordt voor die lagen vervangen door een ander materiaal waar minder zeldzame en dure elementen in voorkomen. En het tweede vernieuwende aspect is de depositietechnologie zelf. Wij hebben onderzocht hoe we dat kunnen doen met een atmosferische techniek door gewoon simpelweg te sprayen. Het Solarflare project zelf was dan eigenlijk ook nog een soort van klein onderdeeltje van een nog grotere alliantie met nog meerdere partners in Vlaanderen en Nederland rond zonnecellenonderzoek. En die grotere alliantie heet Soliance. En door dat met elkaar te delen, konden we heel wat lokale en ook Europese bedrijven contacteren. Op die manier hebben we nu ongeveer een 100-tal bedrijven kunnen contacteren. En proberen we daar nu projecten mee te definiëren binnen de Soliance context. Het project Organext gaat nog een stapje verder dan Solarflare. Ze zochten samen met partners uit Nederland en Duitsland naar een hoger rendement voor organische zonnecellen en naar nieuwe technieken en toepassingen. We willen vanuit deze regio een toptechnologie-regio worden in het domein van nanotechnologie, van printbare elektronica. En juist door die samenwerking tot stand te brengen, denk ik dat we een hele stap vooruit gezet hebben om dit echt te realiseren. Organische materialen, dat zijn koolstofgebaseerde materialen die we heel veelzijdig kunnen aanpassen met het oog op de toepassingen die we wensen te bereiken. In dit project zijn die toepassingen in het domein van de printbare elektronica. Een heel belangrijk voordeel van die materialen is dat je ze inderdaad kan printen vanuit een oplossing en zodanig kan verwerken in allerlei vormen en maten. Het voordeel van wat we hier doen met bijvoorbeeld die printbare zonnecellen is dat ze plooibaar zijn. Dus in principe kun je die zonnepanelen oprollen. Maar dat heeft dan ook als voordeel dat als je naar de installatie gaat, dat je eigenlijk die zonnepanelen gewoon kunt afrollen. Dus als je kijkt naar de snelheid waarmee men de installatie doet van zonnepanelen, is het eigenlijk een wereldrecord qua installatietijd van zonnepanelen. Uiteindelijk werkten meer dan 80 bedrijven samen met Organext. De steun van Europa maakt voor dit soort projecten dan ook een wereld van verschil. En die projecten maken onze regio technologisch sterk en klaar voor de toekomst.